belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal. De extra kop vanochtend dat er opnieuw donkere wolken boven de toekomst van de raffinaderij hangen. Dat betekent dat er veel zorgen zijn of er daadwerkelijk een nieuwe operator kan worden gevonden voor de raffinaderij. Zoals bekend zal er een preferred bidder bekendgemaakt moeten worden voor 1 juli 2022. Maar er zijn zorgen dat dit daadwerkelijk gaat gebeuren en dat er daadwerkelijk nog dit jaar een nieuwe operator van de raffinaderij komt. De voorzitters van de 6 ISLA-vakbonden en belangenorganisaties verklaren unaniem dat zij de beslissing ondersteunen van de commissie Headhunting, die werd ingesteld door de regering en Refineria di Curaçao. Dat hebben ze laten weten in een brief aan minister-president Gilmar Pik Pisas. De bonden dringen er bij de regering op aan om zo snel mogelijk te beslissen over de partij met wie de onderhandelingen over de exploitatie van de raffinerij moeten verder gaan. Het liefst vandaag, maar in ieder geval moet deze preferred bidder niet later dan 1 juli bekend worden gemaakt, aldus de vakbonden. Minister-president Gilmar Pik Pisas heeft laten weten dat er nogal wat voorwaarden worden gesteld door Nederland aan de beslissing om de 12,5% korting op het arbeidsvoorwaardenpakket af te schaffen. Staatssecretaris Van Huffelen maakte onlangs bekend dat die ruimte er is, maar volgens Pisas worden er nogal wat voorwaarden aan verbonden waar de regering van Curaçao het allemaal niet mee eens is. Met sommige voorwaarden kunnen we leveren, maar met andere kunnen we niet leven, aldus Pisas. Hij wil dat er verder onderhandeld wordt. De politie van Curaçao heeft laten weten dat in de afgelopen week tussen 23 en 29 mei er 10 gevallen zijn geweest van huiselijk geweld. De meeste van die gevallen vonden plaats op donderdag. De politie laat weten dat het niet de eerste keer is dat er veel meldingen van huiselijk geweld zijn op Curaçao. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comigo. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 di già luna per viernes voor die setor de mente te setor de noche pa turno servicio nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klapa servibo na momento como ta kumini abo. Dr. Sidney Bicho Justiana heeft gisteren een lezing gehouden bij de herdenking van 30 mei 1969. Toen werd er onder meer gedemonstreerd tegen het feit dat er een kleine elite op Curaçao was die alle topposities onderling verdeelde. Dat is niet meer het geval. Mensen van het eiland maken kans om zelf leidinggevende functies te krijgen en in die zin moeten we daar trots op zijn, aldus Justiana. Hij raadde iedereen aan niet alleen maar naar de negatieve dingen te kijken, maar vooruit te werken en te baseren op positieve ontwikkelingen sinds 30 mei 1969. Het is dit jaar 53 jaar geleden dat op 30 mei 1969 een opstand op Curaçao uitbrak. Minister-president Gilmar Pik Pisas hield gisteren ook een lezing ter ere hiervan en hij benadrukte dat de eenheid van Curaçao het belangrijkste is. Er moeten nog meer één zijn, samenwerken en naar de toekomst kijken dan 53 jaar geleden, aldus Pisas. Kustwacht liet gisteren weten dat ze onlangs een melding hebben binnengekregen van een jongen die op zijn waterscooter motorpech kreeg. De jongen zat op zijn jetski in de buurt van Piscadera Bay ter hoogte van het Dreams Hotel. Kustwacht heeft na de melding een Metal Shark laten uitvaren om de jongen te assisteren. Bij aankomst bij Piscadera Bay hebben de kustwachters de waterscooter op sleeptouw genomen. De jetski en de jongen zijn veilig bij de Piscadera Bay vissershaven afgezet. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.